Opnieuw de Expo Salute en opnieuw een heel groot succes. Wij zijn hier vandaag met een heel mooi team van ons ziekenhuis. En we laten de bevolking, mensen die interesse hebben, laten we zien wat er gebeurt in je lichaam als het niet helemaal zo gaat als het zou moeten gaan. Dus we staan hier met onze diëtisten om uit te leggen wat zout doet in je lichaam en hoe slecht het kan zijn. Nós que mostrar tu rende over de uso de sal na alimentação e Kiko nanta hasi kunanta gusta demasiado sal e também nós estamos mostrando Kiko turna por hasi para barra não consumo de sal na alimentação. Porque hecho tá que nós estamos usando demasiado muito mais sal de lo qual que está recomendado de uso para dia. We staan hier met de bariatrie van als je uiteindelijk heel veel overgewicht hebt. Want een van de thema's hier op deze beurs zijn vandaag obesitas. We nos takinang di hospital e polybariatrie, amita Dr. Smith, paleg uit tocante operação bariátrico que nós está aqui na Aruba. É uma operação contra sobrepeso severo que nós está oferecer aqui na Aruba. We staan ook met het laboratorium. Vim passa conosco igual que Vietnam in real life, we zien in tambe, entre outros também nós tem galblasteentjes. En ons staat ook in vetcellen en tambe, entre andere bouwmicroscoop. Ja, en daar staan onze fysiotherapeuten die eigenlijk met je doornemen van hey, wat doet beweging met je, wat is het vetpercentage in je BMI en wat kan je er zelf aan doen om gezonder te worden. Ja, om ons heen staan ook heel veel andere organisaties, laboratoria, DVG, organisaties die onderwijs geven, maar ook screening. Dus darmkankerscreening, cervixscreening, borstkanker. Ja, en ik hoop dat heel veel mensen hier heel veel informatie halen. Maar uiteindelijk is gezondheidszorg eigenlijk als het al te laat is. Je moet zelf zorgen om gezond te blijven. Dus zorg voor jezelf, zorg voor je lichaam, zorg voor je brein en blijf gezond. En als het dan echt niet zo is, staan wij voor je klaar. No sempre tem! No sempre tem!